Ga mee naar Rio de Janeiro. Rio, Rio. In de wielerpalen in Jout bezieken ze al wel in een WK-stemming te komen. Toch ging het er volle minder oranje als vaak in de jaren. Ik vind het hartstikke leuk als het versierd is. Ja, niet voor mij. Ik heb nee, vlaggetjes, nee. Vorige keer hadden we alles versieren en dan in een wedstrijd is eruit. Ja, dan hebben we alles weer. Look at dat. De oranje koorts in de wielerpalen is nog net zo heeg. Nee, net zo heeg. Ik denk als ze deze winnen in Spanje, ja, dan komt het wel langzaam weer op. In zijn woord is het Brazilië dat deze week de toon aanjouwt. Want wie had dwarsfeest wat Joet begint? Ja, dat is de ideale combi natuurlijk. We hier nou altijd een thema met het dwarsfeest. En het thema hebben we dit jaar kozen als Brazilië. Start WK, start dwarsfeest. Vrolijk. Nou, iedereen is bijna treizen, hoe ze dus Brazilië. Vandaar. Is het net zo dat je hem stiekem van Brazilië binnen? Nee. Als het nou Braziliaanse vlagjes binnen als oranje, ze moeten in elk geval 4 meter heeg hingen. Dat heeft te maken met de hoogte van de brandweerauto, met andere auto's. Er zijn ook een aantal dingen waar je zelf rekening mee moet houden. Met het ophangen bijvoorbeeld. Dat je ook gewoon dat veilig doet, dat als er brand komt, dat het niet naar beneden valt en toevallig op jou terechtkomt. Als het in de fik vliegt, mooi laten fikken. Nee, ik heb het opgehangen, het is klaar. Stel dat er wat gebeurt, een grote brand, dan moet de brandweer daar gewoon bij kunnen zonder enige obstakels. Maar die slingertjes die hangen hoog genoeg, maar gaat de ladder uit, de slingertjes zijn zo weg. Groot feest in Rio de Janeiro. De kut staat voor ons klaar. Hoe komt het met Van Gaal? Nou, zullen we daar maar net over praten, over Gaal? Dat ligt me net zo goed. Ja, ze hebben wel een zware pool, dus ik hoop dat ze het halen, maar ik ben bang van niet.